Zo slim als in 2009 met de Mexicaanse griep zal het net worden, denkt GGD Friesland. Het gaat om een jaarlijks voorkomende epidemie. Het gaat niet om gewone griep, het gaat om influenzagriep. En hoe slim is die? Influenzagriep, daar ben je flink ziek van. Hoge koorts, heftige spierpijn, beroerd op bed. Dat is heel anders dan wanneer je een beetje grieperig voelt. Mensen met minder zones en ouderen die dan net vaccineerd binnen in de risico's. Waar moet je om denken? Als je griep hebt, is het misschien goed te overwegen om niet naar je werk te gaan. In ieder geval, als je moet hoesten en niezen, moet je daar goed om bedenken dat je daarmee andere mensen besmet. Dus hoest niet zomaar in het rond, maar hoest echt in je elleboog of nies in je elleboog. Als je in je handen hoest of niest, was ze daarna of gebruik een doekje, gooi dat weg en was nogmaals daarna opnieuw je handen. In het noorden gaan al fjouwer op de 10.000 mensen influenza, maar dat kan takkenwieken wel weer oors wezen. Op de website van de GGD is informatie te vinden over de griep.